Imposters. Tot mijn leedwezen kreeg ik bij nacht een driest beeld van toekomstig Limburg, dat zich met woorden moeilijk laat beschrijven. Niet langer het chilpen van vogels, maar het vervaarlijk trillen van rotte muren zal ons wekken. Mijn klitsen fluisterde mij in dat slechts één persoon ons dit leed kan besparen. Het is daarom dat ik jullie met dit vertrouwelijke schrijven dien. Deze envelop draagt zijn foto. Vind hem, voor het te laat is. Met de meeste hoogachting. Den Henk. Wij kregen een brief. Wij moesten iemand zoeken. Zouden we geen kapitein aanduiden, maar Dat kan net ook gewoon een Philip, man. ja. Ofwel Spiethuis uiteraard. Ik ga de geheime dienst bellen. Ja, we pakken zoiets aan, hè.